Hoi, leuk dat je dit liedje wilt leren. Dit liedje is onderdeel van hashtag Haardvuurhel. Dat is een boekje met allemaal kampvuur- en haardvuurliedjes erin. Normaal gesproken bij mijn video's op YouTube vind je ook de bladmuziek in de beschrijving. Bij deze helaas niet, want daar staat de bladmuziek in het boekje. Dus heb je het boekje nog niet? Check even de link in de beschrijving en dan kun je hem kopen en dan kun je lekker aan de slag met dit liedje. Succes! Oké, Oer het hart van de maal. Ja, te gek. Deze moeten we natuurlijk kunnen. Gaan lekker knallen. Mooi nummertje, heerlijk om te spelen en mee te spelen en ook te zingen. En zeker bij de bridge, bij het tussenstukje, dan gaat iedereen natuurlijk altijd op zijn knieën en met de, hoe noem je dat, lucifer, aansteken, gaan ze dan zo doen. Ja, te gek, hier krijg je iedereen mee onder de tafel, dat komt helemaal goed. Oké, we gaan eens even kijken hoe dit moet. We beginnen even bij het intro, je ziet dan de A en daarna de A één keer. Dat is nog niet met het originele slagje, maar wat je dan doet is gewoon neer, op, neer, op, neer, op, neer, op. Alles achter elkaar. Zoiets doen ze dan. Aan het eind van de intro heb je nog een A ook. En dan kun je ook wel gewoon het slagje pakken. En wat je doet dan in de slag is neer, neer, op, neer, op. Alleen één ding komt erbij. Het is niet zo. Maar er zit shuffle in. En dat is een beetje ja, dat bluesy, shuffle-achtige gevoel. Dus het is niet neer, neer, op, neer, op. Maar het is neer, neer, op, neer, op, neer, neer. En het verschil eigenlijk is tussen normaal en shuffle, als je allemaal achtsten achter elkaar speelt, dan is normaal is dit alles even lang en shuffle is dus van een blokje van twee achtsten is de eerste wat langer en de tweede is korter. Nou, dat is een stukje theorie, dat komt nog wel een keer terug, maar als je het gewoon na kan spelen zo, dan is het helemaal top. En dan krijg je dus een beetje dit. Best wel veel hetzelfde akkoord achter elkaar in het couplet. In het pre-chorus krijg je de D, dus een ander akkoordje. En ook in de laatste regel zie je de F en de E in één maat staan. Doe je gewoon twee keer omlaag per akkoord. Dus dan krijg je dit. Op die manier. En dan krijg je een refrein, D, A, E, A. En ja, voor de rest is het niet veel moeilijker dan dit. In de bridge sla je de akkoorden nog één keer aan. Nog één extra dingetje die ik er wel even bij uit kan leggen. En dat is dat je eigenlijk ook echt die rock'n'roll zou kunnen gaan spelen. Wat zij dus eigenlijk ook doen. Je kan daarvoor ook eventjes op mijn YouTube kanaal zie je ook wel een video staan over de blues. En dat is eigenlijk dezelfde techniek die hier gebruikt wordt. Wat je dan kan doen namelijk is dit. En dan heb je echt dat normale soundje eigenlijk wat zij ook echt spelen. Dat klinkt gek. Wat je dan eigenlijk doet is je zet je wijsvinger op vakje 2 van de derde snaar. En dat gaat dan over de A. En die sla je dan twee keer aan. En dan doe je daarna vakje 4 met je ringvinger. En dat wissel je steeds met elkaar af. En dan heb je zeg maar twee keer vakje 2, twee keer vakje 4 is één maat. En dan kun je op de E kun je hetzelfde doen, alleen alles een snaar dikker. Dus dan sla je de dikste en de tweede snaar aan. En bij de A is het de tweede en de derde. En op de D kun je het ook nog doen door het eentje omlaag te doen. Dus dan zet je je wijsvinger op de vierde snaar neer en dan speel je de derde en de vierde snaar. En dan heb je dus het refrein, dat gaat dan bijvoorbeeld zo. En dan heb je echt een beetje die blues, rock'n'roll, shuffle, die echt bij het nummer hoort. En dat klinkt super en dat, ja, dat is echt te gek en dat hoort echt bij het nummer. Maar je kan ook gewoon het slagje spelen. Als dat lukt, dan kun je eventueel uitbreiden met zoiets als dit. Dat is gewoon voor de bonuspunten.
Oké, ik zou zeggen heel veel succes en ik zie je in de volgende video. I follow, you follow Aad. Hey, staat hij eigenlijk wel in het boekje? Nee, die staat er niet in. Maar je kunt hem wel aanvragen. Dan stuur ik hem gewoon naar je toe en dan plak je hem zelf erin en dan is je boekje helemaal af. Oh, vet. Dat ga ik doen. Want dan ben ik ook weer een stap dichterbij om een echte kampvrouw te worden. Zeker.